Snuitermoon Jelwouden stapt een deel van de selectie van volleybalclub Snits in de auto om uit te reizen naar Meijel in Zuid-Limburg. Onderwijs wordt er dan wat oppikt in Joure en in Lelystad. Ek onderwijs treffen we dan trainer-coach Dirk de Zager. Hij had dit seizoen dwaan maar wel een heel jonge selectie. Ervaren speelsters als Marta Malta en Nienke Westra binnen ermee ophouden. Voordeel is dat er net degraderen worden kan, maar dit Snits kan geen potten breken in de A-League. Versterking ziet er net in van de Snitsers, al is het wel bezocht. Sneek ligt, als ik dat mag zeggen, Sneek ligt gewoon waardeloos. Groningen lijkt dichtbij, maar Groningen is gewoon, ik denk, 55 minuten rijden. En Zwolle is ver, Lelystad is ver, Noord-Holland is ver. En daardoor missen we echt een hoop speelsters. Want speelsters die echt graag naar Sneek willen komen. En ik loop al heel lang mee. Er zijn echt meiden die willen echt bij mij spelen en bij Sneek. Maar die zeggen, ja, ik ga niet 1,5 uur in de auto. Dus dat kan natuurlijk niet. 1,5 uur rijden en 1,5 uur terug. Dus Sneek ligt heel beroerd. Dus ja, we moeten wel putten uit Friesland en omgeving. Alleen ja, er zijn er niet zoveel waar we wat aan hebben. Dus maar de versterking uit de eigen vereniging komen. Monique Volkers is maar 16 hier oerkomen uit de tweede. En maakt een grote stap in 1 keer maatje naar de A-League. Dit hier zal ik jongen worden maken als een ervaringshier. Met jonge speelsters wennen maken onder het niveau. Ook omdat degradatie dit hier net mogelijk is. We zijn natuurlijk gewend bij Sneek de afgelopen 2 jaar om heel veel te winnen. Verleden jaar hebben we alles gewonnen. Dus nee, ik ga niet zeggen, ja, we kunnen niet degraderen. Want dat vind ik niks. Dat vind je niks, oké, maar je moet gewoon reëel zijn. Het wordt heel moeilijk. Ja, we moeten reëel zijn. En kijk, ja, we zullen tussen de 7e en de 10e plek eindigen. Ja, dat zal ook vandaag afhangen. Want we hebben niet zo heel veel wedstrijden in deze afdeling. Dus ja, er zijn een paar wedstrijden dat we kansen hebben tegen Dok, tegen Peelpoes. En de bovenste 5, 6 teams, moet je gewoon eerlijk zijn, daar gaan we normaal gesproken niet van winnen. En we weten de situatie, heel simpel. We hebben maar 1 wissel, dat is een spelverdeler. Voor de rest hebben we niks achter de hand. Dus iedereen moet gewoon fit blijven en ja, je moet gewoon goed spelen. Klaar, geen excuses. Ja, iedereen die in het veld staat moet gewoon zorgen dat hij goed is. Ja? De selectie van Snits bestaat uit alle vrouwen. Dat is op hem zelfs normaal. Maar als er dan 3 binnen met blessures, wordt het pas echt penibel. Eerste set, Roos van Wijnen. Nog 10 jaar jong, maar een groot talent. Zij zwaait het voor 23-18. Monique Volkers, mooi de serve. En dan loopt de paas bij Peelpoes net goed. En dat betekent dat het 24-18 wordt. Setpoint. En dan valt die bal op Line en daarmee is de eerste set binnen van de Snitse vrouwen. De tweede en derde set geen verlen. Maar de Snitse vrouwen slepen er een 5e set uit, terug de 4e maar 24-18 te winnen. Michelle Bult, zij is de spulverdeelster. Zij heeft het plak overgenomen van Jacqueline Huiszoon, de routinier aan de Snitse kant. En daarmee gaat het echt beter. De onval van Snits. En dan is het Roos van Wijnen die de bal op de linie slaat. En daarmee wordt het 13-14 voor de Snitsers. Matchpoint. Op een ei, Michelle Bult. Dan de onval van Peelpoes. En dan is die bal op de Vlierwest. En daarmee het punt 14-14. Trog Celine Keizers binnenslijn. Op een ei Snits. De setup over de hele breedte van het veld. En daar staat natuurlijk Roos van Wijnen. Die echt subliem wie in die 5e set. Het tweede matchpoint. 15-14. En Dirk de Zager shot dat de mogelijkheden binnen. Dezelfde Roos van Wijnen maar de serve. En dan ook de klungel onder het net onderkant van de Snitsers. Dan is de paas net helemaal goed. Achteroer op Fenner Seinstra. En die shot de haar grote schrik dat ze de bal boeten slaat. En dan is het 15 gelijk. Dan een middenonval. Het blok stiert de plak. En daarmee het punt voor Peelpoes. Matchpoint voor de Limburger vrouwen. Net een lekkere paas, maar er wordt nog wat van maken. Dan komt de middenval, maar daar staat het blok leer. En dan verliest Snits met 3-2. Dat weer net nederwest. Ik al ontbreekt er routine en binnen de blessures. We hebben wel een team waar we mee verder kunnen gaan. En ja, we moeten gewoon gaan bouwen. En we kunnen heel lang stilstaan, denk ik, bij datgene wat we niet hebben. Maar ik denk dat we beter kunnen gaan werken met datgene wat we wel hebben. En dat is de selectie van 11 meiden die jong zijn en die graag willen. En dan hopen dat we daar maar het beste van kunnen maken.